from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. We zijn alweer bij een nieuwe aflevering van de Zomer van ZVL. En we staan hier op de Grote Markt in Sluis. Achter mij zien jullie het Belfort Museum. En boven in de toren zit stadsbeheerder Piet Hamelink. En we gaan even een kijkje nemen hoe dat eruit ziet. Wat is er nu zo leuk aan hier spelen? Nou, sowieso is bij het spelen heel leuk. Het vraagt een beetje lichaamswerk, zal ik maar zeggen. Dat is plezierig om te doen. Ja, wat is leuk? Je kunt mooie muziek maken. Leuk om voor de mensen te spelen buiten. Ja. En het is natuurlijk een heel oud instrument. Dat nog altijd dienst doet in de stedelijke samenleving. Ook hier in Sluis gaan we weer even de topografische kennis testen. Weten de mensen wel waar ze zijn? En ook waar we morgen naartoe gaan. Zou je voor mij kunnen aanwijzen waar Sluis ligt? Daar staat hij. Ja. Ja, want daar rijden we het, moet je daar zijn dan. Ja. Een beetje meer naar het westen. We staan nog hinter, hè? Nee, het is nog hinter. Hier zijn. En nu een beetje meer naar het zuiden nog. Hier het? En dan, Nee? Hier. en dan nog een klein beetje meer omhoog. Toch? Kijk, daar zijn we. Heel goed. En dan gaan wij morgen naar Zuid-Zande. Weet u dat ook? Nee. Hier ergens, in dat stuk. Door. Dat is hem, precies. Ik dacht dat meer aan de kust was. We staan hier op het terrein van Cyril Maanhout. En hij is eigenaar van de 3 reuzen van Sluis. Cyril, we staan hier naast de reuzen, maar eigenlijk is er nog niet zoveel te zien. Nee, dat heb je gelijk. En we zien dus eigenlijk het geraamte van de reus. Dus dat je dus normaal niet ziet je nou. En dit geraamte bestaat dus uit een aantal draaien en cirkels gemaakt. En naar de lang van de kledij die we dus op dit moment hebben hebben we dus die reus daar naartoe gemaakt. Vanwaar deze passie voor reuzen? Ik ben dus in het jaar 1985 in die reuzenaffaire gedoken als zijnde drager. Het is eigenlijk een hobby, maar een hobby die een beetje uit de hand gelopen is. En ja, je loopt dus in een optocht, bergen volk loopt er te kijken en je doet daar iets mee. Want Jantje van Sluis, die hebben we dus altijd in een optocht meegedragen. En we hadden dus ook de stadsomroeper, Cees. Dat speelde Jantje van Sluis. En iedereen zei, hey Jantje, dus breng je je plaats ook nog eens naar voren, zonder dat je er dus eigenlijk erg net. Zie het op deze manier. Dit was hem dan weer, de aflevering van de Zomer van ZVL in Sluis. En naast mij zit Wouter. Wouter, wat vond jij ervan? Het was eigenlijk vooral winderig. Maar behalve dat het winderig was het wel heel leuk. Het is leuk om te zien hoe zo'n stad opstart. Als het 's avonds kan je er over de koppen lopen. Maar het is leuk om te zien hoe dat dan in de ochtend is. Het is nog stil en dan komt het langzaam op gang. En dan wordt het steeds drukker. En we hebben leuke verhalen gehad, dat is het belangrijkste van allemaal. Mooi om te zien hoe de mensen toch wel passie voor hun stad hebben. Dankjewel. Morgen zijn we er weer tussen 9 en 12 live op de radio. En dan gaan we naar Zuid-Zande.